Zo jong, serieus. Zo, eigenlijk was ik zo, zeg maar, er net al een vlog aan het opnemen zo. En, maar toen kwam ik erachter zo, dat de audio niet aan stond zo. En toen ik de audio ging testen zo, toen deed ik dat er een hele hoge piep in zat zo. En toen zag ik dat ik hem overnieuw moest doen zo. En, nou staat mijn beeldscherm uit en nou heb ik nergens meer last van, als het goed is. Nou ja, misschien hoor ik jullie nog wel een hoge piep, maar dan heb, ik gewoon scheid aan. Dan heb je gewoon pech. Maar goed, mijn eerste verhaal. Nou ja, zo klinkt het een beetje als ik verhaaltjes ga vertellen, maar dat is niet zo. Ja, dat kan ook. Ik liep over de Westhavenkade op een uitgangsavond die op het punt stond te beginnen. Overal stonden blauwe bierkratten, grote en kleine. Deze waren om op te zitten. Voor de fietsgangers. Feestgangers. Dat was het. Ander kort verhaal. Ook droomde ik nog dat ik stout was geweest. Ja. En in de kerk moest zitten. Oké. Ik kreeg een kort zinnetje mee. Maar dat ben ik vergeten. Oh ja, ik weet alweer welke het is. Ik liep eerst naar voren en toen naar links en toen naar mijn familie. Die zat daar in de bank. Daar kroop ik onder een bank door. Want die banken die waren half open, zeg maar. Daar kon je doorheen. Dus dan had je, zeg maar, een zitting. En je had een rugleuning. En in die rugleuning, daar, dat was alleen maar een plank, zeg maar. En daartussen was opening, maar goed. Daar kroop ik onder een bank door. Om uiteindelijk, staat voor, maar ik bedoel om. Om uiteindelijk tussen een oud vrouwtje en mijn broertje en pa te komen. Zitten. Die laatste twee, mijn broertje en pa, hadden het over pukkels uitknijpen. En mijn pa had een steenpuist op zijn gezicht die knalde. Heerlijk. Verder hadden er twee mensen zelfmoord gepleegd en voor een van hen was er een monument gemaakt. Er was een dakraam met een blauw-paarse hemel en sterren kwamen er als vegen uit, alsof ze regenden. Nou, is het niet mooi? Oh, dat is al een vrij oude droom trouwens. Dus, van 2 november 2006. Maar goed, tot zover het verhaaltje.